situatie bij Landfill Malpais loopt uit de hand. De Extra schrijft dat vandaag. De situatie loopt uit de hand omdat er afval wordt gestort zonder dat dit nog afgedekt kan worden. En dat heeft natuurlijk tot gevolgen dat het vuilnis zich daarna via de wind verspreidt. Dat er meer beesten en ongedierte komen. En het heeft allemaal te maken met het feit dat Celicore, een bedrag dat zij van de overheid moest ontvangen, gevraagd heeft. Minister Sylvania zegt er moet nog eerst aanvullende informatie komen. Dus nu heeft Celicore niet het geld om het werk te verrichten dat ze zouden moeten doen. En dat heeft er onder meer toe geleid dat van de 5 machines die er bij Malpais zijn om het afval af te dekken, 4 in reparatie zijn. Volgens Celicore moet er daadwerkelijk meer geld bij, of moet het geld waarom gevraagd is betaald worden, zodat het werk gedaan kan worden. De situatie op dit moment is zodanig verslechterd dat het afval bovenop niet meer kan worden afgedekt en dat het afval naar lagere delen van het terrein begint te schuiven. En